RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Wat is je wat hier in de studio? Meisjes zijn willen wij. 1, 2, 3. Te gek. Waar ben je hem? 1, 2, 3. Nou, dan kunnen we beter maar niet in tegelijk vragen. Want Ik vind dit wel makkelijk. Hoeveel hier bestaan je hem? 4. het is krijg een overhoring. Uit welk plak kom je bij? Dokkum. Nou, een interview. Verhaal informatie. Nee, goed. Hey, leuk dat je hem er al hier binnen. Te gek. Echt een studio helemaal tot de kop daar vol. Je zei voor de grappel, krijg bepaalde mensen maar dit net zien, maar dat komt goed, want het is gezellig en we passen goed op elkaar. Ja. En volgens mij is dat ook wel iets waar de scouting een beetje voor steert, denk ik. De secretaris is direct bij. Stel jezelf even voor. Nou, ik ben Jenny Lemstra. Jenny, En, welkom bij die hele club. ja, hartstikke mooi. Ja, ik ben best hier, of nee? Ja, toch? Ja, we zijn net wat meest gemeen. Nou, dat haast wel die inderdaad. Zeker. Hey, scouting, misschien een pruddermeester kent het wel, maar je bent echt in volle ornaat, zat je hem hele uniform is, de scouting. Wat word je hem dwan met de scouting? Want je hem haal saflo die naar de 54. Waar steen je hem voor? Waar staan wij voor? Ja. Nou, om de jeugd in ieder geval op een positieve manier in het leven te zetten. Ja. Hè? Dus, En wil dat een beetje lukken al jij met hem? maar deze wel. Ja. Oh, maar deze wel. De rest hebben we thuis letten. Ja. Nee. Helemaal goed. Hey, 54 jaar, dat vind ik een hele prestatie. Ja. Wat maak je daarvoor doen om zo lang een vereniging draaien te letten? Wat heb je daarvoor nodig? Ik denk sowieso de inzet van hele prutte mensen. Ja. Hè? De leiding, want daar ken je nooit zonder. Dus ja, en het enthousiasme van de mensen. Ja. Wat En voor- leden natuurlijk, Ja, want leden. zonder leden kennen wij echt niks. Nee. En dan kunnen we van alles bedenken, maar ja, dan kennen we niks. Hoeveel leden heb je hem nou? 204. Zij de secretaris. Hè? Die Ja, weet het dan ja. precies. Ja, hè? die weet 204 precies. leden. Ja, helemaal goed. Ja, Ja, keurig. ik maak er zelf inschrijven. Nou, ik ben blij dat ze net al in mij nog maar staan. Nee dan. Nee, maar dat is daar zitten dus ook al je plus-scouts bij. En dat God van Bevers tot plus-scouts. Dus, maar wie had 204 leden? Jeetje. Wow. Hey, goh, ja, hoe mag dat zitten? Dus de rangen neem ik het dan maar even. Dus zij kijkt al bever, plus scouts en dat zingen. Ben we hier al je bevers? Of nee? Ken de bevers nou even tegelijk? Hoi hierop, hè? Hoi. Oh, dat ben ik ervan. En wat komt er na? De Welpen? We hebben de welpen. Nee. Net. Oh. Die hebben we net dus mee. letten. Die houden we dus. En wat hebben we dan? Wij hadden de jonge scouts mee. Jonge scouts. We hebben die. Ja, oké. Ja. En wat hebben we nog meer? Slaan we nog mee smoer nou? Wij gaan nog padvensters, dat binnen de Famke Scouts. We hebben de padvensters. Oh, waar ben ze? We hebben de... Dus. Oh. Ik zit wel 12 Ja, nee, famkes neer, maar er gebeurt niks. Hè. Dat is toch zelf? Nee, nou. Ja, nee, maar we hebben kleding. Hè? Dat is echt belangrijk, ja. Dan hebben we de Explorers nog. Ja? En we hebben 2 stammen en er zijn nog blauwe vogels. Jeetje. Maar je hebt een druk weekend voor de boeg, hè? Of een drukke weekend eigenlijk. Hele drukke weken. Ja, want wat gaat er al je gebeuren? Van maandag tot en mei je binnen nog sportdagen op ons terrein. Van maandag tot vreed is er sportondervindingsweken. Wat organiseert wordt door een vereniging in Dokkum. En dan na je week vreed, zaterdag mag ik even zeggen, gaan wij uw scouting kermis en tevens uw jubileum. Wauw. En dat wordt prachtig mooi. Wat ga je hem doen op die dag? Wat gaan wij doen? Ja, ik ga een paar foto's meenemen. Dus Ja, ik leuk ben, Die daar houden we van. Ja. De best wel een barbecuen? Ik heb geen idee. je bent een fikje stoken, popcorn bakken. Oh, lekker. Vaak wel Zout? Zoutpop. Ja, dat ken ik. Machtig. Ken u eens net kijken nog? Dat is goed. Ik zeg toen een breger, die zeggen we krijgen op televisie. Een breger, die breger zelf makken? Of, Ja, dit is een touwbrug, een apenbrug. Het mooiste is natuurlijk voor de omstanders. Had er eentje in donderd. Ja, natuurlijk. Oh, dat is dit wij mijn- zijn doet op scouting en die wordt dan Ja, echt nog daarom. Die maat ik broekt worden. Dat is ik zo. Leuk. En nou, nog even een fotootje erbij. Leuk. Wat is dat? Iets zitten, denk ik. Liek het er zo op? Ja, Maar dit is mijn blowpipe zitten. blowpipe. Ja. Dat is weer vroeger. Dat liep ik vroeger echt al dit. Ja, nee, maar dat is net mijn krantpapier. Dit is wat sterker materiaal. Ja, toen plukken we al die thuisgids en die plukken we dan leeg. En daar maken we pieltjes van. Ja. Dat weet ik ook nog Ja. wel. Ja, of van die witte bij. Oh, wat had ik toen nog Maar de wat buren achter me aan. Wat voor materiaal is dit dan? Het is echt wat best echt lekker in je mee op de concertkerst. Nou, dat zoek net wel, want er ben ik wel eens mijn satéprikkers en speakers en dat Oh. komt best wel het on. Oké. Nou, het wordt Dat is net interessant lekker. die scouting. Hebben we Ja, nog een ja, foto? ja, Hebben we dat nog- is, doen we nog in je foto? Even, nog even een... Nog een leuke.
Oh, klimmen. Want volgens mij komt hij ook weer te staan bij de scouting kermis. Waar is je de beste klimmer? No? Ja, voort in de honden mee. Wat is die naam? Rob even. Ietsen. Hoe lang zit je al bij de scouting? Ik vreeg je mij. 2 jaar, 1, 3 jaar. Ik ben er. En wat vind je nou het allerleukste van een scouting? Op kamp. Op kamp? En wat doe je hem dan op kamp? Ja, behalve dit dan, maar wat vind je het allerleukste? Dat zei je van, nou, dat shit er nou echt uit. Dat vind ik het allermachtigste mooist. Mijlkoor, Oerol hinnen. Mijlkoor, Oerol hinnen. En daar wordt het om, hè? Mijlkoor natuurlijk, volgens mij. 54 hier. Wauw. Je bent er al nog net zo lang bij, dacht ik. Nee, zo, ben je hem dan net? Wat ben je een plan? Wat wil je hem doen? Ja. Want ik neem aan dat we net ophouden in 54 jaar. Juist. Nee, wij gaan er nou op naar de... Nou, 100. 60. Ja. Ja, eerst 60, maar wij willen toch wel... hè? Ja. Ja. En wat zijn de doelstellingen voor volgend jaar? Want 204 leden binnen natuurlijk een heel prutter. Maar kan dat nog steeds groeien dan? Of? We kunnen groeien, maar dan moet er wel meer leiding komen. Want dan moeten we waarschijnlijk dubbele speltakken draaien, zouden we zeggen. Hoeveel leiding is er nou in de complete vereniging? Ik denk dat het mij een 20, 24 man ophoudt. En is het grotendeels al vrijwilligerswerk? Het is oors net als vrijwilligers. Oors net als vrijwilligers. Nou, alleen daarvan jou ook al een grote Ja, absoluut. Zeker. Daar heb je me nou het meeste belang om. Meer leiding dus. Meer leiding? Ja, dan kies ik contact opnemen. Ik neem aan dat je met dat ding gegevens wel op een website staan van Scouting de Granaat. Ja. We zetten dat ook even hieronder op het filmpje natuurlijk. Wat we even meiden. De contactgegevens, dat komen er ook even bij staan. Leiding dus, maar ik neem aan dat er ook nog meer leden gewoon bij kunnen dan. Dat ken ik. Ja. En de nieuwe leden ben altijd welkom. Ze mij altijd 3 of 4 keer meedoen. Ja. En voordat ze besluiten om in te schreeuwen. Dus hij staat echt nog even tijd om te zien. En het even te prioen en te varen. En van mij vindt de rest dat ik wel leuk dat er gewoon wat leiding en leden bij komen, toch? Ja, ik kan altijd wel wat bij. Nou joh, ik wens je me ontiegelijk veel plezier volgende week. Meester, een machtig mooie dag van. Ik denk dat een van onze fotografen zeker nog wel even om het hoekje komt om wat foto's te maken. Bom nog iets kwijt? Moet er nog iets verteld worden? Of? Ja. Nee? Je maakt nou steeds maar de groetjes nog even tussen dan. Ken ik toch? Dan doen we dat tegelijk in één keer. Ik denk dat we misschien nog wat leuks hebben. Oh. Ja. Rumsjong. Wij hebben eens al een hele mooie jel. Ja, zeker. Ja. Ja? 1, 2, 3. Gera, Granaat. Staat hier en daar altijd paraat. Uit elke mond die beste groep en breed dat verse luide roep. Gera, Granaat. Hoi! Bedankt voor je komst in de studio en veel plezier volgende week. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.